Pardon, is deze stoel vrij? Ja, u kunt hier zitten. Kunt u mij helpen met de tas? Ja, ik zet hem boven in het vak. Weet u of we snel vertrekken? Ja, we gaan zo opstijgen. Mag ik mijn telefoon nog gebruiken? Ja, maar graag in vliegtuigstand. Zijn er dekens aan boord? Ja, ik kan u er een geven. Kunt u mij zeggen waar het toilet is? Het is achter in het gangpad. Is er iets te drinken vandaag? Ja, straks komt een car. Heeft u deze vlucht al eens gedaan? Ja, ik vlieg deze route vaak. Is het meestal rustig tijdens de vlucht? Meestal is deze route heel aangenaam. Mag ik mijn stoel wat achteruit doen? Ja, dat mag. Is er een veiligheidskaart? Ja, die zit in het vak voor u. Komt er een omroep? Ja, kort voor de landing. Heeft u een tip tegen oorpijn? Kauwen helpt veel mensen. Is de vlucht lang? Hij duurt even, maar niet te lang. Komen we direct in het centrum? Nee, vanaf het vliegveld gaan bus en trein.